sweet odi me bar alasma ina ning voor koning Jezus. Me bar alasma sweet odi vandaag is vrijdag. Het is nu over 12:30. Nee, het is nu voor 1. We zijn nu voor 1. 4 voor 1. In de Republiek Suriname. Me bar alasma shoot odi vandaag is vrijdag, vandaag is weekend. De meeste mensen zijn al thuis. De school is al uit, want is er vast aan de zo'n fire, dus de scholen gaan vroegtijdig uit vanwege de hitte. En hopelijk dat de masang nogwa rokotide, den tek verlof, of hopelijk den pa san ben daar zo manten, de ba vrij, den borik bagi den manga den ching, die moto althans na skorokba. Dus one special big up gidem padati, one special big up gidem manati, of ook one special big up gidem ching sang ben de vrij voor skoro en een maleren boor fruku, da asorgu taki tema manga papaka oso aborik ba. One special big up gidem ching dat ook toe. Verder one special big up gi alla omasma in Suriname edu business. Ik heb vandaag besloten om een live te gaan en te praten richting de vrouwen, in het meest de vrouwen. Want weet je wat, ik heb altijd het gevoel dat de vrouwen in Suriname gewoonweg aan een kant worden gedrukt. Dus de omasma in Suriname, ik kies van behandeling, stiefmoederlijk behandeling. Terwijl er veel vrouwen zijn die in de business zitten. Begrijpt u? Er zijn veel vrouwen die onderneemsters zijn. En dat weten we allemaal. In heel de wereld, ja, umas ma furusa edu business. En in deze, of bij deze wil ik over Suriname praten. In het bijzonder corona. Kijk, de president was laatst in corona. 11 oktober, vrijdag, aanstaande. Jongsleden, nee, het moet jongsleden zijn. Aanstaande vrijdag, jongsleden, was de president in corona. En ik heb hem gisteren kunnen beluisteren via de radio. Tenminste, voor mij was het althans iets normaals. Maar motegu eerlijk in a kondre we kasranang. Jenny Simons is een trekker nu van de NDP als een vrouw. Ze is een trekker. Ze is de voorzitter van de partij nu op dit moment. Hij trekt asani, hij harasani, hij charasan waka. Maar in een kondres ranang zou je libja zo. Mi fen althans Ritfeld tak. Umasma politiek, a politiek voor Suriname eigenlijk. Negi umasma kans in Suriname. En a politiek voor Suriname, ta jure doro, le fastam juru odoro. De mane ondersteunt umasma se do business in Suriname. Nou, bevinding voor meer, hè. Ik weet niet wie eens met me is of ben. Maar als je eens met me bent, make me see kon een comment. Dat is een moro interessant. Ne vrede schrijven van Sanive. Ne vrede voor reageren. Het me Ritfeld aan toe tapping. Ne vrede. Na mi bevinding, a politiek voor Suriname, a politiek voor Suriname. Umas me eigenlijk no dateri. Waar of niet? Lucas Sambuera, en omdat Santoki na blonsis domek metak so, sinds botos as win adin, en sinds finishan sarju, sinds tema ina tenga fesi. Umas mane a voorkeur, umas mane kies no een steun voor politiek. Ja. Politiek de gebaseerd, tap so manengre, ouwe. De meeste mannen in de politiek van Suriname zijn boven de 50 en 60. De manier ondersteunt kleine onderneemsters, althans umasma. Waar of niet? Waar of niet? Jij nu, is een simpele vraag. Edmund Ritfeld
trek a conclusie taki umasma in Suriname se do business ne kon aan bod te politiek partij e konanga macro projecten of fade wankare de mané lu ko na rek tef de umasma de me ronsol no pe manengere e trekken voor terwijl umasma ka op een groep ook toetok daar consequentie maar dat we want met de worden misbruikt omdat ze vrouwen zijn terwijl en mag dit zo het mag niet zo zijn ja toch je umasma occasie ook toe in politiek voor Suriname umasma moet kies occasie in Suriname in de politiek ook toe umasma in Suriname moet kiezen a push ook toe de politieke gisani voor de bedrijf de recht op kan grow im Lucas Sambung de politieke door Suriname politieke lugu se pen manengre de forum groep kon de mané actie umasma forum groep kon genderbeleid de mekare genderbeleid. Maar er zijn heel wat vrouwen die modeste zijn. Er zijn heel wat vrouwen die mix-up en met koekoe en met gebak. Wat zo zijn umas mij doen in Suriname. Alleen de ontbreek wamchin push naar de baka. Wamchin duw de mankeri. En politiek dat tengen door. De mannen kunnen disco naar a Saide. Waar of niet. Waar of niet. Weet je hoeveel vrouwen in corona business kunnen doen, maar wamchi financieel injectie de afvanudo? Weet je hoeveel vrouwen in corona heel veel kunnen doen, maar wam financieel injectie de afvanudo? Kan de familie nog een power ding? Kan je een neef abem chimbumoro de nog power ding? Maar de politiek doro, dat eigenlijk politiek moest lukken ook toen naar zeven umasma. Daarom ik kota kasane, ukarasane in een mooi woord, genderbeleid. Fossi umasma no be wel jeans broeken, no umasma wel jeans broeken toch? Waar of niet? Fossi na manengere wa wel jeans broeken. En voor umasma wel jeans broeken fossi. De tef 1996, de tef 1990, we takken wel les toch? Maar de introduceren een systeem in de assemblee, genderbeleid. Umasma las, umasma rijdt terug, umasma doet manier roken. Maar de politiek door, de politiek voor Suriname althans, neemt umasma occasie voor grow in het systeem. De politiek door Suriname, na sommige de lukken voor haar afvoertouw. Daarom ik hem lukken in de politiek voor Suriname, heb je meer oude mannen. Er zijn weinige vrouwen die op leeftijd zijn in de politiek. De meeste vrouwen in de politiek zijn jonge mensen. Kijk maar naar Patricia Etnel. Kijk maar, roep al die namen. Mevrouw Simons is ietsje ouder. No pas ook is dat gelegenheid ook toen ik kwam vrouw. Maar een gros voedsel in de politiek zijn alleen maar oude. Waar of niet. Malenda, misaptak mevrouw Lachen Osbo reageer. Dat me loof vindt toch. Mevrouw Malenda Lagonos, Shire, ko spreek asambu uit. Mevrouw Malenda Seer Lagonos, teki big up. Teki big up. Want vele mensen kijken naar mijn live, maar vele van zij durven niet om te reageren. Hoe reageer me kassan de more spannend en interessant. Vandaag praat ik over is nieuws in a politiek voor Suriname. Is nieuws. Ja toch. Er zijn vele vrouwen in dit land die heel veel kunnen doen en betekenen voor Suriname. Omdat een vrouw eenmaal al veel doet. Wij mannen doen iets anders in de politiek. Maar een vrouw doet veel. Een vrouw zit in de politiek. Daarnaast het huishouden ook. Is dat om mijn mannen naar Bori? Is dat om mijn mannen naar Biggie? Stomboko maar toch tak botarokong amgoyan ma? Is dat om mijn mannen no pot sapot alisa faya? Is dat om mijn mannen emma boan leren aan de bewani? Daar kom Biggie, daar is chino, daar kan betem beleri. Awan vrouw af de nesi voor joining. If a vrouw no de nesi, agoyan sa of een Biggie sa, omdat inschrijfi no teka pakket sawa umasma abi sawa ma eleri. Wa alam ma eleri mchimbori. Winsha wa man. President Kakoroni, along in de zo'n manengere organisatie.
Nooit adrain bakalukutaki, maar waar zijn die vrouwen? Een vrouw mag delijk wat gemist doen in politiek. Een vrouw mag delijk gemist doen in politiek. Omdat te je naar de koffiekamer gaat drinken koffie, nou omas maar dat petok en make een juice talk. Te een breekong of een vergaderingskos. Toen go dat in de keuken, nou omas maar toch. Dat pe we pot denken brina. Net enkele dingen assembleegebouw. Doasan no genderbeleidelijk fout takken man. Vrouwen doen heel veel in dit land. En dat zijn nou wan. En dat corona wan. In heel de wereld, op heel de aarde, vrouwen doen veel. Maar in Suriname tenminste, de vrouw kiest wel een soort behandeling. Want zo'n stiefmoederlijke behandeling. Terwijl, een vrouw mag dat gemis. Kijk maar naar een gezin van manode. Apatalang anema moro. Meka vrouw go vakantie of meka vrouw go na kam. Kan die vrouw na godvriesend vrouw, ik dien gado. Da vrouw ta ko gwa wan kam voor wiki. O gwa binnenland. Da libi leki panga dem ching. Je konkong. Bijna fino tranga tok lek man. Je bige pot dem cha you sa of wanek voor you. Da je pa en vloekude. So dino man. Terwijl imma beleer you. Want imma na vrouw ook tuto. Da beleer you. Tak umas Marokko. No de. Umas ma. No mag mankeri. Den konf dati. Ma de roko na wang. Dat vrouw gwa kam da. Je klari want im luku drip ching. Trouwens dem ching bigi ma toki no man. Trouwens dem ching no man. Nee, het mag niet zo zijn man. Hoe kan een reactie nou man? We doen zij in de live voor het veljaren. Er is veel go live. Allemaal je ziet dat scherp. Allemaal arke informatie. Tide mi live app informatie. Maar ik ben een bok voor si kan de informatie. Ik wil make live dit deptje interessant. Make alles mee lafu. Wins van nego. Wins van in de boor eten. Of wins van alles daar faya. Lafu zo man. Look zo mooi onderwerp mi contact tafra. Mevrouw lachen ons serieus, mevrouw serieus lachen ons waar reageer. Terwijl mi de zeker dat meer dan 20 keer maar elukumi live. Nu als men schrijft van sankom, vast aan demoro interessant. Dat temo beëindigen live, dat ramau show en festival sabu aan jera no jere. Ik heb het over de vrouwen. Mi paka koroni, chandrika pasa santukika koroni. Baka so manengre organisatie eilon. Alle organisaties met chana so manengre. Die vrouwen kunnen het ook doen, maar vaak genoeg de umasma rekwe orga op. Dem tranga, alleen moet tranga. No so pedego suku steun of pedego suku voor kiesdeleti. Desmee want ik dit wat misbruik. En dat noem ik dit geval altijd. Ja, maar ik kan je volgen mevrouw Salin. Bepaalde live van mij ben ik op een ander niveau. Maar nu heb ik besloten om mijn live op een heel ander niveau te houden. Daar heb ik nu tijd om te lezen en te reageren. Het gaat rustig hoor, vandaag is vrijdag. Ja, gisteren was ik ook live ten aanzien van hetzelfde onderwerp van ons. Peruvia gebied. We zijn bezig. Morgen is zaterdag. We komen in spoedberaad. Meneer Sombra heeft intussen al een dossier voor mij opgestuurd. En dat ga ik vanavond bestuderen. En daaruit ga ik mijn archief in elkaar zetten. Zodat wanneer wij een petitie bij de DC gaan indienen, het confrontabel moet zijn met alles erop en eraan. Lek tibo gonyawang, wan furubotu na, berenebun na, pong en pastei. Ja maar het gaat goed. Ja maar. Dus ergens, gemist is de jaren tikba in de politiek. Vrouwen doen veel. Oma's doen veel. Mijn moeder is ook vrouw. Mijn oma is vrouw. Mijn afo is vrouw. Dus oma's no mag afgemist in politiek voor Suriname. Die vrouwen doen veel. Genderbeleid. Bepaalde manta op money van een vrouw binnen 3 jaar ba. Want vrouw moet de. Ja toch?
Soms je abonnelijk maar je pleit bigi mijn nega vrouw. Die draait om je heen, abba. Als ik je vrouw had dit. Dus die vrouwen moeten er zijn. Het is een genderbeleid in Suriname. De vrouw moest de politiek, het drukt de vrouw gaan zien. Geen probleem. Maar vele vrouwen zitten in de business in Suriname. Begrijpt u? En men roept de oma's maar op voor corona. Uno schrijft nou een fassie. Uno schrijft tai. U vormen een groep. U zoeken een bestuur om indrie. De oppositie, want vrouwen kunnen heel veel bereiken en heel veel doen. Dat weet ik. Dat weet ik volkomen. Vrouwen kunnen heel veel doen en heel veel bereiken in dit land. Dat weet Edmund Ritfeld. Omdat misschien top ik bang oma's maar in orga. Ta orga in de gerie. En ik kan vrouw juist ko aan bod. En ta vrouw ko aan bod. Je de erbij auto en je ko aan bod. Want klant ko even era. Hou even aan. Ai basi. Fafi. Ai we gaan gewoon door. Want klant hier met de koever omasma. Dan man go draai kon. En dan man tak onderwerp zei bij over aboon. Ja, dus we moeten gewoon eerlijk en realistisch zijn. Daarom ik moet zeggen, eerlijk, abagent voor NDP, Pisha Potjanisimons, want doorbraak op sa in Suriname. Im luku, afveldwerk sa en im luku afveldwerk sa in Simons doek bij de afgelopen wiki en de moondip sa. Im luku fa Suriname reageer, alleen daarbij go om een vrouw. Luka san boom, luku san boom, terwijl luku san nera. Inam lukusma sani boom, te lukusani. Im lukusani boom, te lukusani. De afgelopen toemoe, je Simons na first lady na een crew, doe aantal rondleiden in Suriname. En ik ben luku a verwelkoming voor Simons le kwam vrouw na smatu. Maar dan gaat ze even broko saka, omdat nam mafup chinto, je mas ref na een vrouw. Unom meka politiek disi voor Suriname, druk umas ma gawansi. Umas me betekent furu. Umas ma abarek voor geleide ook toe in Suriname. Luku de aan Zuid-Amerikaans country, Argentinië. Laatst nou umas ma toen president naar Argentinië toch. If je net volk bepaalde ontwikkeling in Suriname of in Agrontapu, ino sabi toch. Maar in luku tak umas ma take over nu in Agrontapu en liever dan take over. Mina wa man be awan discussie, mi la fa man falek. Jera man, dat trouwen vrouwenwereld. Mi tak soort vrouwenwereld. Met de man dat jongen, tegen wat zo. Afro ne borfi yang. Tegen wat zo. Afro ne was demtje alla san paraat, alla san klaar. Soort vrouwenwereld outro. En die man met van vrouw. De manengere wereld potu iwan rommel daarom ik kies je ding zo. Maar mino dan zo denk je dat hij. Mi go instant genderbeleid. Wa umasma, unu be potu iwan zo denk je dat je mag weer lange broeken of boots. Of susu, of pata. Nee. We zijn even gelijk, maar die vrouw hebben iets anders sagado giding. Ja toch? Misawanshi kost een vrouw of een ma of sang. En af die man, misawanshi kost een vrouw. Dat want dat je artiest heeft naar lobby toch? Bijna is er in de man een broken spirit in iets heeft je tisha vrouw toch? Dus eerlijk gezegd, mi wichanga san die man te mitaki. Maar poten in haar eter of niet? Met dat komt poten in haar eter, omdat toch nog een belangrijk punt. Vrouwen, no mag delig gemis in Suriname op geen enkele vlakte. Ja toch? De particulier bedrijf voor Suriname, die borgoluku na sommige dingen mogen voeren. Umasma kan door roko ook toe. Umasma no mekief do administratie roko wang. Daar is hij zo goed. Amoro team go studeren op een computer of een laptop of een PC. Daar niet van. Maar ze zijn ook belangrijker op andere posten ook voor geleiden ook. Tewa Kasranang, sommige dingen directeur in dit bedrijf. Vrouwen kunnen ook directrices zijn toch man. Staatsolie bijvoorbeeld, telezuur, Kerkon, SLM. Ik kan een aantal staatsbedrijven voor Suriname. Ik kan een aantal particuliere bedrijven voor Suriname. Penauwelijks je een directrice, zo directeur je. We staatsolie nog op een directrice nu, een nieuwe verkiezing, een nieuwe leiding zou kunnen staatsolie. En dan kan die een vrouw ook toe.
SLM bijvoorbeeld, SLM Surinaams luchtvaartmaatschappij. En dan kan de oma's maar ook toe op leiding, directeur, directrice. Ja? Telesuur. Hoe kan de oma's dan directrice? Alla pigo zo directeur. Zo man ningre. Dem luku buer hè? Eeuwig zijn ego fout dappen. Im luku eeuwig zijn ego fout. Dus ator disi, awantori sang, u studeren en u denken in boom. Maar ningere kan baka kuku ook toe, u kan mek pom, u kan mek wat aantal gebakjes. Maar umas man a top in mek desan nati. Ano unuroko, i leren van huis uit die bem ching, kan ik grandma bij mek pong, a bij mek boyo de lering. Maar asanati dan voor umas maar typisch. Maar versim ja, zo mina open keuken chef kok. Ik kan lekkere pap koken. Gebak, dan ik baya lumpia weer grif bakaji lekker. Maar gos do meke mino abaten nati, maar je afro abaten nati. Want tegenwoordig des niet winkri, tegen stapel lumpia en kroket. Nou, umas maar mek de meer een deal pot dat serie. I begrijpt wat dat kito. Dus unomshi den sani. Lek van politiek voor Suriname, ik probeer me koetje de sani. Umas ma, no mag de wan gemis in politiek voor Suriname. En daarom ik als tapsa NDP teki na mevrouw Simons, milo ben falig. En daarom ik met ook toe, teluku den bezoek voor Simons aan den dorpu en aan den systeem voor Suriname pawaka. Je ziet duidelijk dat Suriname abi, wan genderbeleid van udu. Umas ma teka konris abra, wan ningre, weli. Ik ben ook een man. Mino tak me le, tak manengre we le, greedy wa bijai. In a politiek me bedoel ja. Want, if goed, daar net dem chimota skoro, de kom bij 10 golosani, fi follow me serie omdat het kinderen zijn. Is het toch, me degelijk was nisi, amon no mag gwe. Maar if I trust ma utak anese 10 golosani, no. Dus, maar je poest even in een systeem voor denk je ook toe. De vrouw, de onmisbaar o mindere. Ze zijn onmisbaar. Dag mevrouw Hasselbank, Consuela uit België, hoe gaat het? Alles goed met u? Ik denk dat je tenminste het eens met me bent ten aanzien hetgeen waarover ik nu praat. De vrouwen. De vrouwen moeten we sowieso niet wegdenken. Ze moeten er zijn. En omdat ik Adam Eva wang, dat we houden vast. Nee, die vrouwen moeten er zijn. Ik stel voor dat in Suriname zoveel mogelijk de vrouw moest tekleden abra na een aantal posten in Suriname. Pe usap taki ego altijd mis. Ja toch. Financiën eigenlijk naar een vrouw moest draaien, want topcapabele vrouw ook toe. Ja, dus naar mijn kant uit, van mijn kant uit, maar gewoon moeite, dat ga je altijd moeten doen. Maar ik ben blij dat je het eens met me bent. Niet omdat je een jonge vrouw bent, maar je bent daar en je ziet het zelf. Dat in Europa het anders is dan in Suriname. Daar hebben vrouwen veel leiding. Ik ben ook in Nederland geweest. Tegen Hollanda, boombigi bedrijf, boombigi supermarkt, na umas ma aba leiding. Te de matei tak luku na vrouw te rona shop. You know, een brief is gewoon eenvoudig. Eenvoudig hadden. Alla die waka in een shop, ik check alles en if alles en go boom. If I want als die een camera, I want update te live wacht. Alles aan moest committee in een noso, aan een mofo. In Suriname, maar buitenland, if de manote tak luku na vrouw te draai bedrijf hier, een bedrijf abisa duizendisma. You know, een brief. Begrijpt u? Dus ik ben het volkomen met je eens dat Sayutaki, dat hij de eerste nangami, dan saptak dat met die dek. Met die dek ik ba, omdat een vrouw uit België, Europa, de eerste nangami. Tekkie big up mevrouw Consuela, Hasselbank. Ja man. Dus umasma, en van fasi, de moede. De moede. De ma singa poku. Mama nasri bikrosi. En dan tap de mij tap shing. Je sabi toch? Dus mama nou een vrouw.
Wan meisje ik kon volwassen en voor volwassenheid is een vrouw. Je begrijpt toch? Nou, tawa umasma. Dus nogmaals, een speciaal big up alle umasma in heel grond tapu. Win speed in wie soort uku uitje luku alive voor het vel. Een speciaal big up naar UC. En if we de o minder onderling, dat we drie luku sereflek umasma, dat we taki. Teku big up umasma. We moeten er zijn. Zonder een vrouw, mi otaking, geen leven. Zonder water, geen leven. Dat de manier kan jaruzu, tak sa je collega uit. Zonder een vrouw, geen leven. Mi man, probeer begrijp boonsa met taki. If you abiwantra denki over vrouw, go lees boeken. Acties maf advies, fik moeten eruit voor asandika ne je denki. Ja toch, if you een slechte ervaring met een vrouw zij schiet op, no plaats alle vrouw onder asem categorie. Net zo ook a de maningre. Wan vrouw sang mekwa aantal san minanga wan man of een man, no plaats alle man onder asem categorie. Maar mi abe specifiek over de vrouwen. Unomak mek den feeling den op wan gemis. A politiek voor Suriname, ik geef een gevoel dat hij. Maar wij die het weten, wij als vrouwen die het ook weten, unom mek je laten gaan aan een soort denkief politiek dat hij. In Lukubong, met de zuiver, met pakka coronachan, chan nooit try actie op publiek dat hij. Is er een vrouworganisatie in corona? Nee. Hij had geen tijd, hij kon doen samen doen, wegwezen. Alhoewel mijn actief ben talanga, atam chilanga, maar zonder enige resultaat voor corona. Begrijpt u? Maar ja, atam chilanga voor verbloem asani, maar zonder enige resultaat voor die corona. Ja, de la Ritfeld Fawaka. Mijn onderwerp luidt als genderbeleid. De vrouwen moeten geen gemis voelen wanneer het gaat om zaken doen in dit land, wanneer het gaat om de politiek van Suriname en wanneer het gaat om posten bekleden. Een vrouw dan viel schreef gemis. En nog iemand keuken nu een vrouw moest napju unulik man. Dat tem tak zo. En nog iemand keuken nu een vrouw moest napju unulik politiek kusranang. Want keuken roko wan de wat ik de vrouw doe. Dat tegen lukken nu in de assemblee. If you go look nu de gi toe gaan, ik is een bash in mijn go de meeste vrouwen die nu daar zitten, zijn nog geen 50 jaar oud. Dat heeft Edmund Ritfeld. No, de if green DNA gebouw. De man gi ook als green DNA gebouw. Dat ik draai lukken om me heen, dat ik lukken de omas masande. De meeste nog op 50 jaar. Dat no wat bijelafu. Maar if de man gia wakasi voor green DNA gebouw nodig, dat je lukken om me heen. De meeste op 60 jaar. Bet your life. De meeste 60 jaar, die mannen net als wij, net als ons, die 60 jaar die tegen lukken in het DNA gebouw nodig. De meeste, 80% voor de 60 jaar. Alle de co-projecten voor Santoki, president Mipa, alle de co-projecten voor Jusang, you en waka in de districten egi, kaarden vrouwen en gunde en ondersteuning. Misschien wilt u de mannen voor de gek houden, maar houd de vrouw niet voor de gek. Nou hoort de vrouw voor de gek. Of je igwasi paliwini, of je igwa wagening of pego, dat we organisatie kon, umasma kon together are you. No send them go set bestuur, no send them go verenig. De verenig ik bij de KU, no go zoeken de appenemies en secretaris en zo. Asan na walanga passie, asan dat na walanga passie. Dat dem go notaris, asan na walanga passie. Voor denk je voor kiezen doro. Zodra ik go aan district, is je umasma KU, den bundel, den giden zeg je voor. No asel, president, no asel. Want money lie. IMF start money komt binnen, money lie. No send desma voor go verenig komen. Is een lange weg. Is een lange weg, ik weet het. Ritfeld is wakker in Fosani.
pe in verenigd, pim als statuut, pe walo sanim abi, misap over sametaki. En het moment I druk desma, de umasma godape, de trawolas hoop. Da groep obige bos. Want dat na moto fu unu, misaben toch. Dat trawomes moedig. De apchi groep salibi, dat door tak mi gado kulibasan, zodat jullie president, jullie regering afwees. Want dat inaf ginex dat pe uit toch. Ja, en president, Luko, je was in corona. Wat ik heb begrepen, ik ga het nu hier zeggen. Er is voorgesteld dat er een bepaald bedrag wordt uitgegeven aan organisatie. Niet in kolonie alleen hoor. Want op andere plekken hebben andere organisaties al ontvangen van u. Wat ik denk, want ik noem compleet Nederlands manju. Zo lees je me met Dulekum da Holland. Ja, het is ook nodig. President, Sami verneem voor mij inlichtende dienst dat a 500.000 zou je geven, aan 350.000 SRD zou je geven aan co-projecten. Doef koroni, iwan mek de man kan onderpand. Doef koroni, de man etayi tak president, gide man money gratis, maar je wil niet. Iwan mek de man alvast konan een soort dekking. Lek voor je bij dan mi in een makusa project at Edmund Ritfeld, welke liggen, die belasting. Dat ik kan ook contact met een ID-kaart, want na zo'n bank ben je money pai terug. Terwijl amon dat hij ben de one sponsor money, zij ben kiezen, voor ben gewin voor kiezen, maar ik ben lasting. En tegendeel, additie naar vrij money, naar IMF money, naar Wereldbank money, naar IDB money, naar een aantal money, diaspora money, en money naar 500.000, 350.000. De man vier etegi taki, im gide man money gratis, je bent vertek, de man put onder pan. Want if one san waka met face ataki olasi, de amoni de man pay baka. Waar of niet? Waar of niet, president? De man sa etreka leiding via pia corona, waar of niet? Hoe oppongen van nou? Is er niet heel die bel me? Voor zou je bel me? Voor zou je bel me? Voor koop me om? No man. Voor kom pour foto game tak look take money? No man. Mi de extra alert. Mi de extra alert. Daarom ik hem look permis doen. Look mo so permis doen. Mosoru permis doen. Mosoru permis doen. Look permis doen. Je permis doen toch? Je permis doen toch? Uno bel me. Uno bel me pot le speaker de tak wo fanga mi. Mi tja informatie moro uno. Mi na tweede OC. Mi tof moro OC serevi. Je begrijpt toch? Dus amoni na 350.000, 500.000 SRD. Maar jullie willen dat die kolonianen met een onderplan moeten komen voor fenamoni. En kan dit hem fenamoni? Of aranko? Me man, me have to go stem. Omdat ma 50 man toch. Me laat subchima op IT monode in me also. Meneer Meersen. Nu de me bij pamper eten nanga nitriloniere man. En dat heeft NDP toch man. Bouten ze besubsidieer baby melkere man. Meneer Meersen, hier is een pakito. Dat heeft NDP. Bouten ze besubsidieer baby melk. De man is hier. Nee subsidieer. En serin snees wenkri. Toch mama baby of IT moon. Dem denken of am no go stem. Me have to go stem, give them chief me. Januari met een 45 jaar, met hem zakba. Rustig keren baas, man, Fafi, alle school. Mobili later, of Tamara. Sarana Yuru, mobili Tamara, da mangem Juantori. Persoonlijk, unota kenja zo. Maar te keep ik op ook toe, hè. Hoor je cool, die brada? Te keer rustig. Dus, amoni, sa de man kina maar kusa project fumborejo. Na de man privilege, maar masraka do tori no kibri. Dus sumana youth no klibis, maar tori zelf no kibri. 350.000 vivi barke dus een co-projecten. Maar in potwa soort panty. Dat wat ik ino yep mi tok. President. Dat ino yep mi tok. Je begrijpt toch?
Ja, mevrouw Consuela. Dus jullie daar moeten, dus jullie daar in Nederland, België, Duitsland, grens, whatever. Jullie zijn als familie van ons, maar Nachan kan heeft diaspora. En allemaal etak diaspora, maar Jimite mensen het Edmund Ritfeld, na den koronbrada na mi fusa die buitenland. Nachan kan diaspora een mooi woord. Voor bereik een doel. Maar neroko, diaspora neroko. Ja toch, usap, den koron brada koron isap naar België, naar Duitsland, naar Amerika, noem maar op. Naar den Caribisch gebied, dat sabi. Diaspora, na sanduki kan een mooi woord dat hij voor ben kies de man, maar san dat no lukt. Dus je gaat niet stemmen automatisch, je bent geen Surinamer meer. Maar ik kan geen advies naar je gezin. Temtak je gezin, je ma, je sa, je brada in Suriname. PD kan stem. Ik kan geen advies ook toe. Daar niet van. Dat mag je wel. Je bent vrij om dat te doen. Dus, alla de massa ego pet de man simborejo. Zo kan namelijk sano waka. Me man ook obrek u ede. De mocharu go taplange ban. Ede you wait tak ede. Ilo ma taklek me. Hey. Omaf me weer meer takeer die met taki. Ja, je moet veel praten. Door praten wordt men wijs en door lezen wordt men ook wijs. Maar amanopo met dat postoot, omatief mee. Dus amoni sa de man gi 350.000, 500.000, non bijo eigenlijk koron man. Amoni moest los daadwerkelijk. En je kan het wel, ik kan ook aki meneer het wel. Mi ne complay helder sindaji uno. Mi ne complay Engelji uno, maar mi kan jou advies mee taki. Amondati, en no makkelijk wat politiek partij ging. Is dat zomaar geen zo makkelijk? Bouwten zo wat geen, maar dat is zo makkelijk boy. VAP over mij dead body, de mo giu 350 dusu, lek wat nengre. Zo makkelijk. Hey, me beju here man. Me beju. Bouwten zo wang. Bogie man het gewoon blind. De man hemzelf bouwt tussen Wambogi en monat blindeling. VAP, oké 350.000, voor het een project ningere, in orde zijn we zoekbaar onderpand. Dus alle den blakke balad misa ego hangen naar zo'n borretje zogenaamd, uda ai, muso wonya ai. Minespang, dat we go zoeken sani, maar het is een heel lange weg. Het is een heel lange weg. No man ko horu voor taki unka boytis aan city. Mi man de man pato an ko project na sombere voor loko uit voor ko in een systeem. Ugo suku sani en betjo live. Tigo suki sani eerste week, tweede week yo fuka yo gwe. Want je gaat niks vinden. En mi etak desa van de sande. Alla den trekker voor de projecten na mansa NDP gibun fursa niere. Tramambe ook aan tas euro. De sem massa e plek kabinet voor president no de koroni. NDP regering afverkiezing 2020. De man ook aan tas euro na dalanga SRD. Nu zijn de mannen bij de VAP. Toen me komt taxaneren. Want mijn life eigenlijk nog gespecialiseerd op dat idee. Maar de semasa e plek je se sangi via pimbo in koronode. En de sema het node beter komen blok mona NDP. Daarom ik. Je toch toen niet. Ja toch, Jeffrey? Je begrijpt toch? Dus eigenlijk toch... Soma singa poko dati jongen. Libisa manabung. Ano ala libis manabung. Sabi toch? Ano ala malayara. Maar politiek... Je is duidelijk soma manabung.
Ondertussen geef jullie allemaal die niet bezig zijn met die co-projecten van VAP geld gegeven gratis. In een bafpot onderpan. In een bafchari grond papieren. In een bafchari osse papieren. In een bafchari niks. Boten ze je money gewoon godusani. Vandaag aan de dag Udin bepaalde partij VAP stimuleert. Terwijl stimulant dat naar 0,0. Want asana ik de andere stik. Dat is aan mij toe nu. Dat is mij wan sari. Terwijl na zij zei na dat show mij. Maar mi wan sen wan speciaal big up mevrouw Nipte. Saide na thuiszorg na corona. Na bingo petje af. Ja man. Na bingo petje af. Luko. Lek libisma. Alles ma abe onderbreking. Mi abi onderbreken van de jaso. Mi onderbreken sa mi abi mi no abijai. Dat na mi onderbreken. Mi no abijai. Dat na mi onderbreken. Mi na tra onderbreking. Ik heb maar één onderbreking. Mi no abijai. Sinds mi sap misre Ritfeld. Mota 45 jaar. Bet your life. Mi na abijai. Mi no ma abijai. Omdat mi na wa januari man. Alles ma abe moon zei fiari. Met ik over mi moon. Ik ben een steenbok. Mi no ha dragen. Mi no lop vijanti. Vader heeft mi sawan sanang aan you. Sma konte mi me kom ik bang aan you. Mi no ma absma vijanti. No ma abijai. Maar alle de jaren sa atuiseren voor corona draai. Gelooft u mij. Des ma samba leiding. Na pina de be pina des ma da pere man. Ben de pina des ma. De matras sama vrouw nepte gepoerd dat pe. Dus van een blakka no lektara no. Hey, uno sap sep sa corona dit man. We sribi. De matras sama vrouw nepte. Yani nepte puru. Na thuiszorg voor corona. Gelukkig de matras. Je had mensen voorheen die daar de lijden hadden. Er waren mensen voorheen die de lijden daar hadden. Mevrouw Nepte was speciaal big up gi. Luku a politiek samsa in a ting. In behal zetel in corona. No hard feeling. No hard feeling mevrouw Nepte. Wasan na mami breiti. Dat gado. Sorry. Sranang anga corona. Dat ino ap no asma ati wist die no behal zetel in corona. Toch ik go door naar corona. En direct ik peelt op de oudjes. Goed zo. Ga door. Want mi take altijd. A deze gado bless me. Mi ko awan %. Mi ko awan %. Mi familie op de eerste plaats sowieso. Maar na mijn familie, dan moet ik te huis voor Suriname, te huis voor corona, moet ik de kinderen huis voor Suriname. Alle prijzen Suriname op kinderen thuis, moet ik aan mijn money. Omdat mi lezen in de Bijbel, die money a blessie. Dan moet ik komen bakken. Wanneer ik zie dat ik een brada ook 40 jaar in Kopenhaam gebied, maar ja, bibtje na corona is op 30 jaar, ze kennen meneer Dijkstil niet. Net aan rijp staat ook. Arep sta net dat ik hem nog geen toch. De mij pip me toch. Je pip een gangster like me. Hey, mijn informatie big ik ba. Zolang je abrak op een naam brek usa big ba. Arep sta no kan stop. En no kan stop. En fessi is smile en no kan stop. Mi fessi na warrior fessi poti. Kan de faben sama doen uit mido bo sataka ema waaruit sta je gewoon de stil bem te kasorgu fu thuiszorg gewoon in tapu vrij 10 trucks kropu gewoon informatie 10 trucks kropu voor den 10 wil te kas kropu dat hij da ibereke na money want de truck dat hij na 12.000 voor tas kropu moro diri want na SUM bedrijf contact 15.000. De 8x15 is 120.000. Dus alle moeders stelen pot 120.000 in thuiszorg voor corona. En dan boy je pino. Na corona skropu, u egis skropu, dan boy je pino.
Maar anonanga skropo sa dik dape want dape amus moto. Maar anes skropo sa diki a festifete ki arin brada taki. Amana no an sheng fute president tak mi brada ook fete ki ara koroni. Zonder si resultaat ji koroni. Ifa santo. Dus Koji mevrouw nepte een speciaal big up. Want if anof nepte de oudjes botang in zo'n situatie ete. Mensen van Nuler, Royse Nuler of van Wekare, me aan vastongo. Des ma van thuiseren voor koroni. Wat zal mo beguno? Unosuku tak we chaleiding, dat unap connectie se saniere. Unosuku fe chane no moment. Unosuku fe charning. If je na contact in een plein, je dele kwam pion gewoon. En te meer, mevrouw nepte, na een organisatie san snap na een, doing, u gebruikt den san nuttig. U gebruikt den boom. Want meestal tien op 5 van san in 4 ving, dat je gewoon met misbruik ving, als dat dekba. Begis me dat je, te denken van boom, de kakabakra mag zien. Ik heb contact met haar. Ze gaat waarschijnlijk straks langs. Ook kan we een aantal nieuwe sisters. Dus de oudjes gaan toilet. Daarna voor kan we emmer moro. Af de druk gewoon. Dat is spoel door. Zo erg was het daar bij de thuiszorg. Ja, zo erg was het. Dat was saptide. Met grond op sabi. Zo erg was het daar. 5 nieuwe bedden. 5 nieuwe rolstoelen. Samen vrouw neemt de gie naar het huis. En ik tegen dat Libisma, no man bless Libisma. Attack waarom Ritfeld. Ik kan maar één ding voor u uitspreken en dat is hoop. Geloof en liefde. Tak ma blessing na gade blessisma. Libisma no man bless Libisma. Wa Libisma trawan takru an wan shi kafesi an no bless it tok. I can speak hope ji tak wan takru fasi an no chisi. Ma blessi e kon fu gado. Gado e blessisma. En wat die mevrouw nu doet in corona? Hey, petje af boy. Ja man, trouwens usha Facebook tok. 19 nieuwe matrassen. 19 nieuwe matrassen. Weet je wat het kost? Dus aan mevrouw pot matrassie dat die reserve ook toedeed. En dit komend weekend roken naar alle sisters voor de toiletpotten. Ze krijgen allemaal nieuwe sisters. De oudje wat kan de wakatiki go as dong. Was maar begeleiding. Go af. Af de druk. Inna kan emmer wat ramoro. Mevrouw Nepte, te keep big up. Je hebt een grote sociaal project en God bless you, oh segi. Meka bless you in een neef kone Jezus man. 100. Isabo men koron man desa op ietsje meer dan haar. Tokune dreluku koroni, tokune spanga koroni. God straf wala mala. God straf unu. Want u kan missing. Maar vertik. Die op Saju ben de miljonair. Altijd. Met ik dat ligt voorbeeld. Maar met de familie met de firma fassi. FD via Facebook. Omdat nou een grandioos opmerking met dat ik hoef staan. Taki. Na moro goede man strana in business. Den bromen na weg na ze heel eenvoudig. Ziet toch? Maar hij deed ook veel. Dat we een paar centjes dat we doen leki. No een sociaal project uno abi. No een sociaal project uno abi. Zie? Dat met drie kom baka fucharo go pay mi bon chogo terug toch. Is een vrouw toch? Wie is mevrouw Nepte Jenny? Is toch een vrouw? Een man? Wie is mevrouw Nepte? Jenny Nepte is toch een vrouw, een man? Is dat men mij kakoroni en mijn papiera dabi? Kakade doe die koroni. Na maningere toch? U tek mi lobbyere, ne kost de man, ik ben ook een man. Maar maningere toe amonin sabik ba fawe denki, ayatola ekte man. Atenat mi sakba, mi kina fase no social tori. Daarom ik tema bi megi.
Pipa muni sebe abde. Tamara me ab mor me gibaka. Me gibaka. Nana asomi dek ba Januari. Somi de. Ja man. Ne kople ektema. Mi ektema tem sakba dimbe jongu. Dus een speciaal big up gide umas maar mevrouw Nipte nou een voorbeeld noemde in corona. Hoe se refeshi sa doe thuis zorg voor corona. If anobel op corona abe kan go doen wat rapresi toch. Is maar een simpel voorbeeld met jou. Is een vrouw die uit corona komt. En pana nipto, oud-inspecteur nipto sambe taberon say usabing nempa. Alla ting e kon doen sanji coronitor en me big up en een special blessing via gadogi in a name konen Jesus. De umas masang saptaki de doen een onderneming a de osso. Promote your business via social media. Promote. Ay basi fafuno. Ja, dus if you know umasma, jou een vrouw, wees voor elkaar, umasma, vrouw, een takikwa, gebruik je internet voor promote je business. Zoek een model en promote je business omdat van tijd tot tijd ook groeit. Je telefoonnummer erbij, whatever, setting. Ritfeld bezig met een business ja zo. Mi heb mijn keur en papiera. Eigenlijk mi liep open keuken. Mi notak mi liep open keuken. Alla materiaal de, alla breipan de, alla emmer, alla spoon, alla sandisang open keuken moest boren. If no de wa orga taxeren ke sa Ritfeld. I moest kapara mari bu komboro agu of to agu. Hoe ready? Afumbar de man funo. Hoe ready? Mi screen de man. Mek de man je wan check up. Fotopap. Omdat mi boro aantal jaren en nooit wan die was maar god da atoso voor Sami Bori, serie en Sami Bori, gisma nooit. Altijd me zoekuf tron de beste en altijd me zoekuf komoro boom. Begrijpt u? Nou mi de bezig naar confeut en hij waka. Omdat we doen boom, we voorbereiden een boom, we doen boom. Dus doe je tori boom. Wan vergunning op zijn plaats is geen probleem. Je van verval, je gaat vernieuwing. Nu moet je onder druk heeft dat hij. En nu dan zie je orga. Als er nou een kleine onderneming. Je begrijpt toch? Promote je business zoveel mogelijk op je Facebook pagina. Nee hoor je bezig naar akkefietjes lolo sani. No shengi business, ook grow. Chimchi ook grow. Zit op mijn astrano bomel in Amerika. Kan een systeem in strana en milo ben vallen. Promote een systeem. Ja toch grow, want dat u afvaren doe in Suriname. Politieke kombelofu walisi in 5 jaar in Wamung. En toch de newan giasane, die wan mek eigenlijk in sofa ving. Begrijpt u? Soma vind ik dat den geluk. Maar Bachelor Life MDP regeren ibe fensan morosne en moro makkelijk. De mansi wan giasane, bijna in jompa bosje brek fosi if you verliefd kan konteking. Sofia P. Egi, smasan nude, in de man verkiezingscampagne nude. Ik go pa bosjebrug, e Filibi, ik kan contacten san de megi en blen. E Fidede a de man voordeel, in last man dergi de man. Dus promote business, in Suriname, hoor en boom. Hoor en boom, ik kom even eraan, hoor en boom. Promote your business via Facebook. Nee, pa internet sta je sluit aan. En dan sluit je aan, Guy. En dan pa internet aansluiten, Guy. Maar gebruik je internet te meer als je iets doet. Als je niks doet, mijn neem ik kwalijk. Maar dat je volgt, sa ego boom en pika leer wan sani en tek wan san mee. Dat is de eerste. A tweede wana. Kijk, corona heeft veel potentie.
In een aantal live van mij, als je terug gaat checken op YouTube, je bij Edmund Ritfeld betek altijd over corona, dat ucha potentie. Mina waf de man san tegi chan tak chan, ik kan pina saranang wasan so no wani, maar inoma pina corona. En toen ben ik een aantal producten zo op in corona, voor aanbieding. En wasan sa motak no de baka, motak wasan ni wa heel gevoelige san motak hier. Is een heel gevoelige motaki. En om arki boesa motak no de. Als je over de Kopenhagenbrug komt, dat je geen Kopenhagengebied, dat je geen corona. Tiefste afdamming, je dien Wageningen, baka Wageningen Nikeri. Nikeri en corona hebben een speciale band. Politiek Suriname, motegu wansansa unosabi. Corona en Nikeri hebben een speciale band. Temtak Nikeri, Wageningen de ook toe inbegrepen. Want te dansen orga Wageningen na koronman weespang is pamahal. Dat alles masabi. En wansan if no, wansan if jaren. Corona en Nikeri hebben een speciale band. En Edmund Ritfeld die je hier ziet, heeft niks met Nikeri te maken. Ik heb wel te maken met mijn president, mijn pa, die een beleid voert die geen succes heeft voor land en volk. Dus te criticize Chan, mijn pa, Nikeri net ik aanstoot. Nimmer en nooit mijn gevoel dat hij. Want ik ben een standhouder, ik verkoop. En wanneer men bij me stopt, hebben ze geen tijd om te vragen als jij live was of als je bent go live is de. Die mannen hebben geen tijd daarvoor. Is je wagi stop net toch? De man acties aan Saide abi, de man bij Aseen appel, de man bij dati. De man aan die keer man, de man moto aan die keer, de man heb ting voor actie me if je bent go live is de. Nikeri en corona hebben een speciale band. Sume bij je kwi. Sume bij alla usan sawi abasi passi na corona. Zijn de brother en de sisters unuf Nikeri yere. Suma e bij alla ukrabu, suma e bij u business te ukasi strati. Na den brother na den safuf Nikeri yere. Jaar en jaar uit na dingen bij den sanif unu. Dus corona na Nikeri awan speciale band, een politieke band. Corona abanga Nikeri, want die chanwini Nikeri bij zijn gewoon maar raakt door naar corona als hij passie. De me bij u olie, de me bij u picolet, de me bij u krabu, de me bij u kwi, de me bij alles aan voor unu. Laat dat duidelijk zijn. Corona en Nikeri hebben een speciaal band aan nou na jaar en jaar uit. Ik was zelf kleine man toen je slori naar Nikeri. Nikeri bij kronto olimaraag. I don't know. Abelay sachane voor no boom. Hij is in Hindustan, daar niet van. Maar we hebben niks met ze. We hebben wel met Chan die voor ons ligt en ik voer een soort wanbeleid. Maar corona en Nikeri hebben een speciale band. Dat usaptide. Laat dat duidelijk zijn. Want het is niet voor 2. 6 euro temis tapus tentemiga osomiter negi dusan 6 dusung. De meeste masambay na de hun disamba na de saf mi bay. En den sabi nooit wan die den stop taki maar je kostjanere nooit. Nooit. Daman stop amantak dim dribaki brambi, gim tumope, gim tu kokos, gim some asinsani. Ineke san sametaki hoeveel kost alles. Dat aan het aksimi. Amane kontaki, oh you ben de life is de no. De mano abdenten dati. Dus van hieruit one special big up oh to gi alla den klant dif me sa e baisan na Edmund Ritfeld. Die saptaka me go live. Die saptak na man die se go live. En toch de ondersteun. One special big up gidere. Yes man, make them take them big up. Wanga den up next. Ze zijn ons buurman. Nou Saide de. Ik kies telefoon ik batamara im hoso men baki bran bigi man den gwa Holland.
Sabito? Me kosa beleid fuchan mi pa sang no de in lijn na volk. Verstaan toch? Daarom ik met altijd temi de life hoe ze arki boonsa met taki. Nu moet ze fiti. Want big up die alla de mensen reageren ook toe in haar life. En te reageren in haar life is moro interessant. Ja toch? Daarvoor heen me nobe reageren omdat dat bij awantra soort wending. Maar nu de life voor me de in moro rust. Dat me lees alla de comment en als ze moro lekker. Corona potentie usabi. Het is nu de droge tijd. Le guana bende. Net enkele kan de eten. No wogo iemand tra seizoen. Droge tijd de eten. Wogo in krabu seizoen baka. Bigi springen. Amun furu, amun spang. Oktober amoro bigi springen. Dadelijk wat picolet. Dadelijk wat bi. Karkon kwikwi. Corona heeft altijd veel. Nu de krontoli en nak dagu. Mensen, koop je kokosolie als je in corona bent of als je langs gaat, koop je kokosolie in corona. Het kost je goedkoper dan wanneer je in de stad bent, de buying, dat ineens je kost corona, want de man moet zijn. Het is weekend vrijdag, als je langs gaat, te drijbaka, make motief bij je honing a corona, puur, lekker, make motief bij je kokosolie a corona, puur en ook toe lekker. Want usere sabi tak tasan doro foto e ser moro diri. If toevallig ik ga een uitstapje buiten Paramaribo, ik ga naar Westen, zorg dat ik chawamoni meef bij olie of honing. Of kwikwi. Of als je iemand kent, iwan krabo bel. Dat je vindt mooi biggie doi. Mooi sweet krabo. Dus, ik hoop dat je het duidelijk tide. Die vrouwen, die lekkere vrouwen van corona, hoe noem druk de potawan zee, make de abba gevoel altijd ten aten, dat de ook te onmisbaar. We hebben ze nodig. We hebben ze nodig als ondersteuner in alles. En lek voor sabi, a Torif Peruvia, e Godoro. Ik heb een aantal schrijven gehad. Die net in Marokko, omdat Martin vergadering. Zo gono rij pip gidese jere. Per vergader. Vugolugu suma de bay. Of suma de bay. Me bige baru van hier uit de mansang. E chat. De mansa is sell-out corona. Tamara Martin, unoli buroko, fukon pip het me Ritfeld vergader. Me bige baru. Usukutra sanif duta di opo tamara nef gado. Ma unokos de pip luku suma egodapi o suma egodapi o isabito. Usukutra sanif du me bige baru. Da usabi. Wan wan selecto gewoon te so abi. Da usabi. Mi ano informant ginoa enkrimang. Er is een clan. Oh, er is een clan.